Dit programma werd mooi mogelijk maken door Heima Hielkema en Bouwbedrijf Van Marm. Joet Wieterdij van de 169ste PC op het Sjoekelaan in Frensje. Je kan nou zien naar een geervetting van de finale. Die ging tussen de petoeren van Matten Bergsma en die van Tjesse Steenstra. We komen erin op de stand van 3 gelijk. De partij volslijn in Liekwicht. Ik qua punten ontallen, dus hebben we echt liekevolle punten gepakt. Want nou zijn deze 6 eerste. Eén keer 6 gelijk, één keer 6 12, de rest allereerst 6 fjouwer. Dat zou het wel wat hoe spannend deze finale is en hoe beide petoeren elkaar weer binnen. En dan maar krijgt wat een trosslag jou. Misschien de opslag van Steenstra, in dit geval in negatieve zin al het eerst. Dus de bal is boeten. In de vastsprong van Bergsma. Ja, Hielke meldt zich nog even bij Tjesse. Zo straks worden we praten worden van nou jongen, de beste haast. Afhankelijk van hoe de wedstrijd verlopen is. Thierry Oren 5 helemaal al won. Ja, maar Tjesse is de enige die hem nog net 1 keer won had. Het is hem gegund wederom. Hans Wassenaar is 2 keer koning wist ik. En deze team staat hem 3 keer won. Tjesse is de enige zonder overwinning. Hartstikke mooi. Nou dat Hielke Bruusma in de koele. Ik op stoom is. Want hij rekt de bal van de tweede keer op Sambi dat hij boppen gaat. Hans Wassenaar 3 keer boppen en Hielke Bruusma nou ook 3 keer boppen. Ja. Ik ben wel rug uit. Tjesse had ik wel wat meer deze keer terug uit. Dus dan als je op 10 bent en je stapt in zoals nou dan had hij eventueel een nap. Nap van Keunstof overigens. Nou maar achterin dan. Nee, Westrak voorin. Is ik het kweer. Wie die dan moeilijker dan die vorige? Iets meer op de linkerhand. Iets van achteren helemaal als je hem direct. Misschien nog in beeld even trouwens. Maar ik denk dat hij iets meer naar de zijkant weer. Iets meer op zijn linkerhand is. Maar ja, en soms dan raad je hem gewoon net los dat het hart hetzelfde. Ja, is iets. Ja, lijkt niet zo raar. Hij is iets meer van hem arm. Hij rekt aan de zijkant van de nap. Aan de rechterkant. Steenstra nou dan, waar kiest hij nou voor? Weg voorin. Ertussenin. En dat wordt een keertje. Chris Wassenaar, daar is hij. Hier die er alleen maar de man van minutes een mega dead op zijn shirt. Zie je dat ik maar eens op Spotify. Echt klassieke muziek. Echt een metal liefhebber is het. Ja, daar ga ik wel regelmatig in een sokken. Ja, in jouw tweet dat ik wel. Termijn en de vrij. Ja, neus hoor ik wel. Die boeten. Zo is het waar. Ja, beide in je boeten, dus. Ja, dat is voor deze partij een hele hoop. Te instrengen, precies, ja. Dat kind dan in zijn partij op de troslag, Jan. Ja. Nergens om. Ik vind het een prachtige finale. En vaak bij finales helemaal net zo mooi. En we hebben ook wel eens op waai of min of weet ik maar hoe de PC en het niveau even steeds maar. Want dan ben je mooie partijen. Nou, dat is vaak zo als je toppeltoeren hebt. Dan hoeft het net altijd even mooi of spannend te wezen. Maar spannend hoeft het eigenlijk net te wezen. Dan kan ik wel een 4-0 partij wezen. Gewoon een allerstraf. Klinkt raar. Maar gewoon heel goed keertjes. Het is maar correct hoe je het dan zeggen. Bij Bentje Rikken altijd in zijn malkoor of oren of hoe de keerswereld of wat voor maatregelen je kind nemen of mutten nemen of innovatie. Het is soms maar correct hoe je daar nog zeggen. En aan de andere kant die heb ik bij de feiten, maar het is nou gewoon heel weinig fouten. Het wordt echt letterlijk omkeerd zoals de sport niet. Kiezen weer op een eerste vastsprong komen het doel van Bergsma. Dat slag het, want Rens heeft er de kroeg net de eerste keer.
Dus pakken ze de fjouwer om het draaien. Vastsprong. Wat dat betreft hadden ze wel heel tijd de lead in deze wedstrijd. Op toer van Bergsma. Kan men eerst voor 12 minuten, kan ze even achter, maar dan rijdt Trein om 12 voor, Fjouwer om het draaien voor. Dus mooi het blauwe betoer weer in. Ja. Mijn inhaalrace weer beginnen. Nou ja, eerst achter. Bergsma. Nee, dat is... De 4 voor. Nou ja, als je dan maakt cijferfoutjes, dat zou ik heel tieten. Zie wat hij nou doet, Bergsma weer strak tussen. Jongen. Wassenaar. Ja, maar die beweegt, jongen. Nee, maar hij gaat helemaal van hem houden. Hij gaat helemaal van hem houden. Hij begon heel goed, hè. Hier al vrij gauw treien opslaan te pakken. Maar... Ja, maar dit is heel best opslaan. Sjurren. Hij gaat naar rechts. Hij gaat helemaal hij gaat van hem houden. Maar Sjurren voortwerk, dat is dan logisch. Is dat makkelijk? Nee, ik doe nog heel best op. Hij dwingt hem dan een tweeslag. Geweldig. Publiek viel dat misschien ook wel een beetje. Nou ja, we komen steeds meer in de eindfase natuurlijk van deze jongensrechtse PC. Dus. Kan hij nog zo'n bal brengen, Bergsma, zo'n voordraaier. Strak nou voorin, ik wil wel goed, hè. En best uit. Ik best uit, toch geen zin, strak goed in. Hij er net in de nappen, want het kletst, dat keek jaren. En een Keerts, wat is het? Ja, kijk hoe de middenlijn in, denk ik. Ja, tussen de middenlijn en de stuip. Een stukje voorbij de middenlijn. Ja. De Rox in beeld, zo het. Nou, het was echt wel 4 meter voorbij de middenlijn nog. Dus maar Koostra weer opslaan. De coach brengt hem voorin. Ik wil een goede opslag. Echt goed opslaan. Als je een Pieter moet ik van zien. Die doet er wat in de rugs. En wat er heel goed doet is dat er een beetje kapt. Dus dat bedoel ik maar dat het de vingers. Hij is wat scheef, maar wel sas slaat. Dat hij net helemaal uithelt. Dat wij hem je net in de bochttribune krijgen. Dus hij maakt een beweging maatje wat naar binnen daar. Zodat de vingers steeds maar wat meer wiezen naar bij de twoorden. En dat hij rug uitgaat. Want hij maakt in veel blauwen. Dat is heel best op, rugs voorin. Nou, een Grutter en een Lietsekeers. Ja, en de eerste is die Grutter. Die dus 4 voorbij de middenlijn leidt. Ja, en even voor wat dan even mij weer opvalt. En Tjisse slaat deze op. Dus Hans pakt de Lietse en Tjisse pakt nou de Grutterkeers. Ja. Om waarschijnlijk dan die Grutter te pakken, zodat ze maar Fjouwer te voorsprong. Nou, maar die pakken ze net, denk ik, op die Kweer. Oeh, Kweer. Oei. Hebben Kweerjoen en dat is hier dus ik. Oeh, het scheelde net volle. Dat is voor hun jammer. En ze pakken dus volle Fjouwers als de omkust. Ja. Toch maar weer voorin Hilke Bruus op ziekje. Hij draaide ik wel weer voor, dus het wie net makkelijk. Nee. Hij rekt het hem wel aardig. Tja, hij gaat de ja, het scheelt echt net vol. Het staat hard het blokje van de Telegraaf er al. De reerde kant van de Telegraaf. Nou, Hans. Hans slaat hem op Hilke. Voorspel ik. Nou, die lietse keert dus. Nou ja, 15 meter. Nee, het is niet. Hoppeline. Ja, Hoppeline. Ja. Hier wou je Hoppeline. En weer voor jou gelijk. Ja, webboardingen. Als het goed is. Ja. Maar het boeten komt touw. Touw is ook wel een mooi, want het is line. Hè? Laat je touw, maar dat is iets van vroeger. Ja. Ja. En vroeger weer beter. Sommige dingen, net alles. Nee. Dan kan wel leven in het nauw, dus de mensen gaan toch altijd vooruit. Het is alweer voor jou gelijk. We zijn aan het 8e eerst. Dat is al zo'n keer voor jou gelijk geweest. Hans ruimt erop. Dat zou wat door hoe zo'n ook alweer binnen. Goeie opslag. Nee, Boeten. Nou is het 6 Fjouwer. Nou is het 6 Fjouwer. En dan keer van het eerst in deze partij er een god komen van 2 eersten. Zullen we voor het eerst wezen? Toch weer een opslagfoutje. Ja. Is dat dan wat het verschil marching gaat in deze partij? Dat zou kunnen. Ik ben het al lang net, maar...
iets te volle Ja, ik vind nog steeds het, ten opzichte van de tegenstander. Ja, en dan hoop hetzelfde verhaal. Alle fjouwers staan vliegend op. En het wordt echt omkeerd. Vaak beide keert. Dus het ben wederom de details. Steenstra duwt op. Zelf? Nee, twakken stuiten. Twakken stuiten, ja wel. Komt een keer best op. Als het koers, dat is kies achter een del uit. Wilkes goed bij de les. Er zijn het wat goede opslagen bij hem. En helemaal in deze partij. Dus hij maakt iets eerst van hun keertsen. Dat is puur zijn opdracht. Mooie bal voort, moeilijke bal keerts. Dat is eigenlijk de essentie van keerts. Dus eigenlijk moet iedereen het dan. Dat wordt wel eens vergeten of dan keerts er meer voor hemzelf, voor een team. En dat doet er goed. En dat moet er doen, want hij moet net zien mogelijkheden keertsen. Want Matten is nou ik beter als voor hen Joet op een dag. Ja, het is een goede finale te keertsen nog nou. Een hele goede. Bergsma bij die 6 voor jou vastsprong. Weer een goede opslag, maar ik doe het lekker voor Reza Hiemstra. Nou. Dat is mooi. Ziet wat op opslag. Even op een belangrijk moment. Ja. Nog geen 4 strijden. Zuidelijk, poe. En het de bril weer. Ja, het ben met details, maar dat valt hij dan op. Ja, toekomst. Ze hebben wel een brillenzaak, ja. Ze hebben een brillenzaak. Ja, geweldig. Tja. Mario. Zuidelijk, ja, meestal klappen. Nee, ja, dit is een heel belangrijk punt natuurlijk. Ja. Nou. Tot de neus inademen, tot de moelen uit. Echt weer beter. Van de focus en de concentratie bij Bergsma. Dietem. Oh, jongen! Wat een zitbal. Je staat gewoon, tja. Nou, tja. Minneskeer meldt zich. Nou. Van het eerste in deze partij, 2 is de vastsprong van het parcours van Bergsma. Onverwerkbaar, hè? Onverwerkbaar, Sjurres. In het hoekje, misschien draait voort. Ja, hij is kapot, hè? Ja, daar kan helemaal niks op doen. Ik won beetje geluk natuurlijk dat hij slaat hem perfect op in dat gatje, maar dat plak ik eigenlijk geen gas meer laten terwijl ik niet meer opstuit. Nee, al hier er een deadline krijgt. Ja, al hier de deadline. Oh, jongen. Nou, het is net zien bedoel, maar direct dan mooi. Romke van den Beek, de coach, en dan mooi Dylan even als assistent om het zo maar even te zeggen. Ik wil een beetje tinken op Dylan Drenthe. Dat is ik wel weer zo, hè? Daar zit alles in. Van mij inschakelen binnen. Het is 2 man die we nou in beeld zorgen, die keert ze gewoon bij mij Dylan Drenthe. De Peerwikkel die zijn schouders te komen in zijn wedstrijd in Makkum. Hij had zelf nog nooit de PC woen en dat wil hij zo graag, de Hazer. En nou shot hij eigenlijk als coach dat hij hem misschien wint. Het is nog net zo vier, maar dit de goede kant zeker op. Dit is een keerts. Een liedje keerts. Ik weet een constant van de tour van... Nou ja, de coach Dylan Drenthe, hier Rox Dylan Drenthe. Ja, die is keramiet, dat is benieuwd. Klassig. Ja, links, een klasbak. Romke van der Beek, de hoofdcoach, zullen we maar zeggen. Ja, maar het is ook wel heel soer. Hè? Maar die sport is zo de sport. Elke sport, maar deze ik. Ja. Maar zij zullen het absoluut net op, ja, hè? De blauwe man. Achterin. Goeie bal bij de... Ik wil trekken toch vast waar de knie erbij. Mooi. Even een masje sprek in de kop. Frank Zappa. Ik kan merken de... Mooie Mario en Frank Zappa komen bij elkaar. Ja. En de Steen. Nou, de Hezen. Mooi bijnaam, hè? Vroeger in de dorp ben ik. Is dat ook hier? Ja, wiggle. Nou, doe maar. Wiggle? Ja, ja, serieus. Waarom? Die maat Jappie Groeneveld. Ja, waarom? Ja, dat is een muziekje. Zie je maar op Spotify. Of is dat wel? Dat is ik een doemster. Dat herken ik. Let op. Nee. Hielke kennen wel. Ja, klasse. Doelstuk weer om. Ja, maar dat maakt. En ze staan net altijd dikke keertjes. Nee, kwaliteit. In een hele liedse en in net zo grote. Eentje van 10 meter, eentje van centimeter. Nou, 5. Zo, wat een finale. Mooi hoor. Ja, maar deze finale weer volle bij de vorige hier. Ja. Toen ik het aan de bovenliggende partij, toen zaken Dylan helaas voor. Nou, 3 fantastische partijen. Maar prachtig hier. Mooi. Mocht je trouwens deze partij nog even waarom zien willen, dat kan via je website. En nu is onder Friesland app. Als je die nog net hebt, dan mag je die natuurlijk even downloaden. Maar je sowieso kan niet. Maar en ik op jong om Jochen Roeren wordt hij weer hellen. De volslijnde finale. Kan ik even voorzitten.
Hans Wassenaar, maar die Lietse keert. Dus risico nemen maar de opslag. Dus niet. Oh jongen, goeie, dit is best op. Oh, Skinner Fjouwer. Ja. Dat is hij best op, ja. Cool. Oh, kijk de boppenslag nou. Een goede zitbal. Ja. Ja, echt een goede keertje staan op het moment dat het erom gaat. En dat doet Hans Wassenaar nou, hè. Misschien dat Hielke iets te vier voor een dit. Oh, het is je best op. Tje, hij daalt ik. Ja, geweldig. Goed. Knap, ja. Fjouwer. En zijn mutte ik, maar Claire, dat is natuurlijk logisch. Dat weet wel leren. Ze maakt flink op bak. Treien is nacht nog winnen om deze partij nog te winnen. Dit was een flinke opgave in de parcours van Bergsma. Maar de eerste stapjes miszetten. Nou, zie de bovenman moet er even bij. Misschien rent hij even iets hoorzongen. Zit er direct wel krapje trouwens, maar doe maar. Toch wel les van die zin ik. Ja. Nou, Lietse keer. Spelen ervoor. Steenstra. Voorin. Knap voorin. Ja, oh, kijk op, maar nog een start. Oh, nee. trek net. Nee, daar is hij. Ja, dat had er zelf weer toch. Oh. Ja. Min genoeg of goed genoeg rekken, zeg het maar. Het ben bij Tjissen nog wel de hele Lietse dingetjes, hè, die dan krijg net goed vallen bij hem. En dat had hij toch best wel vaak, hoor. Wel mooi, want bij Zweden nou als je een hoorn zit. Ja. Dat doen wij de Rutten mooi. Ja. Een seam, een spons. Ja, spons. Ja, voor zijn, spons is het. voor zijn heup. Dat komt omdat hij heel die machine opslag langs zien, langs zijn lichaam slaat. En dan, dan krijg je gewoon een zere pols, toch? Nou ja, de pols is de heup, maar met name de elleboog. Dan krijg je toch hele bloedzaken. Ja, dat klinkt wel weer aan, maar dat kind, Steven Koster, het van Tjomik. Dat gaat soms zo veel en mal. Misschien als ik wat oors opgooien of opslaan, maar dat is ter bescherming van hun eigen lichaam. Dus het onrust. Ja. Oeh. Zo maar de winst. Ja, misschien zag er een foto hoor. Ja. Ja, dat is ik resoluut, hè? Nou. Zie je wat het ja, maar dat is heel. Nee, maar dat just zo. Even maar donker en zinnen is dat hier wel heel lastig te zien. Ik heb net jet, want de vraag is of Bruusma mooi gaat, hè? Ja, want Joos heeft een keertje. Ja, nou wordt het zoals. Maar ook krijgt hem net weer om. Hij hing het en het bloot. Nee. Je zag dan vaak gewoon naar de gezichtsuitdrukking van de man met omgit. In dit geval Luke Bruusma. En die wie je langzaam voelt net als de oren waar. Je kunt het beter zien, denk ik. Ja, maar je verhoort het net meer. Ja, alles uit is al wel best. Maar... Hij wie onrekken. Dus kiezen waarom komen om 4 Fjouwer. Weer een goede opslag. Ik had het toch nog knap uit. Hielke. Of Koostra. Die dan nog even ziet de klein in de K-master. Denk ik, nou, dit nou dan ook in. Ja, maar Claire, dat is meest eigen. Dit is weer vliegend op. Prima uit nog. Nou, het komen voor Race Pieter en voor Hans om je 4 Fjouwer te maken te starten naar in het park. Ja, Len keert vast aan 10 meter die het Bergsma verdedigt. En de opslag die komt voorin. Nee, tussen het in. Nou, Hans kan hem net voorbij. Nee, op het lichaam. Dat draait je. Poeh. Zij is Fjouwer. Ja, zeker. Alle kans weer voor hen. De Bergsma, 2 punten verwijderen van de overwinning. Ja, het was slagen. Het was slagen en Fjouwerpunten. Goed op, je. Werp een Lietse keerts. Er zijn een hoop Lietse keerts nog gepakt. Dus de opslag gaat echt oerhoorn in deze finale. Het zou toch een anticlimax wezen als het nou de Sargau kleer is. De opslag is voorin. Oeh, keertske weg. Ja, hij rekent hem aan de zijkant van de wapen. Ja, hij pakt hem zijwaarts. Hè, dus hij rekent hem aan de zijkant. Dus naast de nap. Het zit hem direct naar mooi eigenlijk. Nee, hij zit er net uit. Dan kun je dan eerst een formidabele slag. Maar dat ben ik correct. Nou ja, 2-3 centimeter hoe hij dan in de wand valt. En dat is correct op dat moment de timing en het punt van slaan. Wederom een Lietse keerts. Poeh. Komen ze nog zo gelijk? Zo is gelijk of 4 van de Fjouwer. Als je Martin dit nou achter waar Race Pieter staan. Net even bij de sperkspelers. Het is zo'n beurt. Hielke. Is voorbij. En is Ja, voorbij. 4 van de treien. Zij is gelijk en het parcours van Steenstra op de deur. Hielke meldt hem, want ja, die roept de blomkes.
Ik ben als een hooikoorts hebt, maar dat maakt er niks uit. Ja, dat heb je dan. Publiek gaat er nog even af te staan, want die viert het. Deze finale verzint het eigenlijk meer dan een 400 rijden. We willen eigenlijk nog wel meer keertjes zien, want het is goed keertje, het is mooi keertje, het is spannend keertje. En dat verzint dus eigenlijk wel meer dan een 400 rijden. Maar het parcours van Bergsma kan het nou almaatje. Deze bal van Tjesse Steenstra. Nog nooit het PC woen. Deze bal mat goed wezen van Tjesse Steenstra. Komt-ie. Hij is niet als veel goed, maar git ik rocht in de boppen. Wat ik het nog in ieder geval nog aardig rondbracht. Toch Tjesse Steenstra. Nog net die in, nog net die in. Nee. En Sandaai, kijk wat zo is dat los van de finale, maar Sandaai ik hen het. Die mooie Ajax nooit maar die ophouden. Hij komt er toch weer rond op het perk. Ja. En als we kritisch binnen en ziek je naar je bed het verschil om nou daarin zit, dan is dat misschien toch bij iets meer flaat in dat perk bij Hiemstra en Wassenaar. Ja, klopt. Hielke en Matt, die hebben als Hielke en Hendrik hebben even iets meer druk. En met hele lietse dingen. Met hele lietse dingen die het mogelijk een beslissing brengen. En uiteindelijk ik een beslissing neem in deze finale. Matten Bergsma bij die keerts op de middenlijne. Maakt hij het? Oh, hij had het in hem, maar die goede opslag om dat te dwan. De minneskeester komt voor. 4 voor. Het is nog net uit. Het is nog net oer. Een soort van opluchting toch dit stadion als het ware. Want ja, we willen nog meer keertjes zien. En dat mooi week zijn. Minimaal nog een eerst. Ja. En de meesten sommigen zien bijna in het veld, maar die kunnen we even weer branden. Ja, dat is. Dus ik 4 voor. Te volle risico. Ik hoop trouwens dat de meesten de winnaars altijd even een beetje maar recht zitten. Familie en vrienden, dat snap ik nou wel, maar ik vind het altijd een. Ja, even mogen knuffelen. Hè? Ja, nee, maar dat als je shirt dat is zwaaien. Als je de vrouw binnen van, nou ja, weet ik van wel waar, dan snap ik wel dat je even een foto om je arm hebt springen. Maar ik vind het altijd een beetje een lelijke zicht dat al die meesten erop een foto op springen. Maar oké. Zo, dan ben ik dat ik hem kwijt. Ja, mooi joh. Is er meer? Is er meer, Roelof? Ik nou nog. Ik ben nou nog live. Maar ik niet gewoon even deze finale. Jongen, Marten. Voorin. Ja, nou, jongen. Ben alle twee de roende terug of de roer in of wat dan ook. Ik heb het idee dat zegt ik net heel. Maar het is een aardige streep. Zie je op een midden. Ja. Ja, zoet zicht, ja. Ja, dan is de speler straks beter nog te stellen. Ze joggen net in de zin. Nee, net in de zin niet. Maar het kan ik wel wat. Jij wou ik. Ja, nou ja, dat is het donkere gedeelte. Hè, omdat het in het kader is van het bolwerk en de BM. Dat het misschien wat schimmert. Ja. Nou ja, deze andere speler straks mogelijk te zeggen. Maar 2-0. Die zit er weer in. Poeh, jongens. Hij staat echt goed op deze finale, hè, Matten Bergsma. Poh. Ja, hij stelt hem goed even van de voorslag op Zuiderlijk. Want ja, dat doet natuurlijk even wat mooier, maar dit is wel even lekker voor hem. Lietse keers 12 voor. Ja, dit mooi. Wat worden je tot zien in de eerste. Maar klaar. Je wordt hem verhoren, denk ik. Nee, het is reclame voor de keerspot. Absoluut. Mooi voor Keertsen en voor Friesland. Ja. Voorin. Best uit, jongen. Ja. Het zit stil te slaan, maar hij is goed uit. Ja, ik denk dat er wat moeilijkheden met zegt, maar deze is prima uit. Ja, ik ben geneigd om te zeggen dat ze misschien wel uit het perk willen. Het beter is om een opslag te staan. Maar ja. Ja, nogmaals, ik wil het even herhalen. Maar ze zijn alle fjouwen slaan goed op. En, ik vind Maarten mooi. Nou, Hendrik, de eerste, ja, die heeft geen enkele bal uit. Het is zijn hand iets meer. Ik denk dat dat nog even de verschil. Dus Dirk van der Leest die nou in beeld is. Dus de coach van het bestuur van Tjesse Steenstra. Wassenaar, Skinne 2 achter en 400 fjouwer achter. En nou fjouwer achter, Skinne fjouwer achter. Ja, die natuurlijk net al dikke keerts, maar Gotje in het eerst nou. Die krijgt koets het op die 400 trein nog omrijden. Ja, precies. Ja.
Misschien een Fjouwer nou een dikke keert, maar Fjouwer dat wel even. Dat doet wel zeer. Ja. De druk alleen maar heger, maar kleren. Dat is in de eindfase en op een PC natuurlijk altijd zo. Als je heel zwart weet als Matten die deze slag nou pakken. Nou. Hij mag niet wezen. Dat is Nou, hij. Maar nou, ik keren denk maar. de boppen. Maar Keren goed maar. keren. Oeh, werd ze in de serie krijgt is die goed. boppen. Nee, hij komt er net. Ja, Astrid heeft even. Tja. Hij komt maar stuit in het lichaam om. Dat moet het dan weer daar in de hoek. Keert net voorbij. Nee. Een rare stuit. Jouw 2 kilo burger. Ja. Elke keer was wat beter, Sjen. Shut nou direct. Want wie kijkt in het hoekje daar, hè? Ja. Nou. Oef. Ja, hij keert dan. Ja, hij heeft laatst zelf gegeven, Mario. Ja, Ja, meer geloof dan wie ziet. Ja, precies. Ja, Dat hier even naar Bergsman, volgens mij. ja. Fjouwer 2. Poeh. Steenstra weer, maar die opslag. En er tussenin. En een net altijd dikke keert. Goed die intro, Hij Steenstra. twijfelen. Ja. Ja, Hendrik twijfelen, maar hij ging naar boeten. Wie Ik denk dat er... Nee, dat denk ik net. Nee. Want hij maakt geen contact met de keur. Maar Dok Boer even non-verbaal, even zien. Maar hij gewoon de boeten. Dus hij houdt hem in. Dus heel bewust weer een keertje. Slaat ik net terug. Dus hij liet hem in de wand vallen, zeg maar. En maar de hoek, zeg maar even de wand naar de groen. Dus net omheen dat hij omheen shit. Maar kom eens op een kweerslaat dat wij meer in de bocht naar te vangen. Sukelan liet hem er een weer. Toch ik een beetje in de hoop dat hij een goede bal slaat. Want dan belooft het een wedstrijd. Dat is het. En dat is Boeten. Oh, is Boeten. Soistwa. Ja, zo mooi is de volle. Dat ben ik correct even de fout. Soistwa. Ja, 3 matchpoints. Dat is het. Nou. Hans Wassenaar. Het had nooit Grutter West het verschil dan een eerst. 2 boeten. Niet de eerste. En ze stien al een keer op de D. Dat hoe libben ze. Het is nou net ons is het Steenstra, want die zit boeten de perk. Maar vooral on Rinse, Hiemstra, Farien en Hans Wassenaar achterin. Nou weer een keerts, wat 10 meter. Ja. Dus kan hij, en dat kan hij, risico nemen met deze opslag. Ja, en even Hans Wassenaar gaat nou voorin. En Reense Pieter zit achterin. Dus we doen even een tactische wissel. Het vertuten. Bergsma. Dat is Werd op een cruciaal moment voor. Dat is net de eerste keer, dat is de tweede keer. Zo is Fjouwer. En dus Hans Wassenaar dat ik wel even witte litten. Ja, dus het bloot nou best zo staan, hè? Hans gaat bloot voorin. Nog 2 kansen in om het automaatje. Misschien heb ik nog even overwogen om Cheers achterin te zetten. Nee, Hans dan voorin. Al weet ik net dat misschien even een vraag van letter of net, weet ik net. Maar dit is even tactisch om toch even wat te doen. Ik aan de andere kant. Zoals Fjouwer. 2 keer kon hij nog net aanmaatje in deze heerlijke finale onthoud daar. Kan hij dat nou dan wel? Matten Bergsma, maar de opslag. Ja. En Hans Wassenaar slaat Safire goed dat het een keertje wordt. Bergsma van de opslag, we wisten hier van kant. Hans stond heel hard op de bal. Hij stopt de middelline. Die keerts. Je vierde de spanning hier in Frencher. Een heerlijke finale. En eigenlijk willen we hem nog wel even verlengen. Ja, misschien kunnen we het onvrede verlengen. Of een gelijk spul. Nee, dat mag niet. Oh. 4 van Fjouwer, 6 Fjouwer in het voordeel van de toer van Matten Bergsma. Matten Bergsma, Hilke Brunsma en Hendrik Koorstra. En Chin, die zin in Chin weer. Maar die druk, wittende dat zijn petoer op de deertje is. De man van Bitgemolen, Tjisse Steenstra, maar de opslag. Goed bij Hendrik Koorstra, maar ik het kweer. Heel heeg de loft in, maar ik heel heeg kweer. En dan is het 6 gelijk. 3 matchpoints voor Burker. Terug op de toer van Steenstra. Die het applaus krijgt van het publiek. En terug. Ja, 4 Fjouwer zal gelijk. Dat het vaker de uitslag geweest in de PC-finale. Mooi Hans en Reense Pieter en Jan Dirk de Goort. Ja, nee, laat in de bocht. Ja, dan krijgen we dit. Nou. 3 keer koers het pot Burkje.
een matchpoint in. Jesse Steenstra en die. Is dat de 4e keer ik nog? Wordt het 4 gelijk? Of pakt het minstkeerste parcours de overwinning in deze 169e editie van de PC? Jongens. Ja, 4 binnen nog net, want er komt weer een keertje te lezen. Weer een keertje. Heel goed op van Jesse Steenstra. Links in het hoekje. Uiteindelijk ging nog aardig uit. Ja, best uit. Zet hem in de pet. Zijn linkerhand, dus hij moest er een keertje van uitzien. Typerend wat dat betreft waar deze partij nou daar goed opslaan. Misschien wel op maximaal helder van Hielke Bruinsma voorin. Goed rond om nog even die extra meters te pakken van Jesse Steenstra. Ja, het waren verschillende scoren, hè, maar 40. Of had hij nou dezelfde score? Nou wel, ja. Ja, nou wel. Ja. Had ik was overwest en hier hetzelfde peer thuis. Bergsma slaat vleerend op in deze finale. En ja, dat kan hij dus nou in die mogelijk laatste slag ik weer dwang in, hè? Bergsma, een keerts. Weer een keerts van 10 meter. Nou, Hans weer voorin. Hij Pieter achterin. Maarten Bergsma komt achterin. Heel 4 achterin en Bergroe in de heel 4 uur zelfs. Op de beslissende momenten zit Maarten Bergsma bij deze finale net. En dit is dus toch 4 gelijk. 4 voor een rij achter, 4 gelijk. Ja, lekker. Wat een finale. Ja, onvoorstelbaar. Maar dit is net een pitch uit. Nee, hij is niet lang, maar hij wil wat tillen. Ja, maar hij wil wat tillen. Lietse keertje. Ja, maar ja. Ja, ik ben ooit meestal als je de bedoeling doet, maar hij moet misschien iets stiller gewoon achterin. Even zien als een Pieter nou weer voorin gaat. 4 gelijk, ja. Ja, dat Rissi zit hier nog achterin. Dus, ja, dat is ze nou ook even. Ja, Hans gaat voorin. Hij zit nog even mooi de wand te prutsen. Ja, dat is even tactisch wisselen, maar over zijn om. Nou, dat had heel goed uitpakt. Dat nou toch wel. Voor mij met 4 jaar 6 het draaien met spans. En hij maakt wat fouten natuurlijk. Wat de Bergsma, wat een opslag. Ja, bij Bitgem helemaal afdeling zit er ook voorin. Race Pieter is wel allround, dus 4 gelijk, wat een finale, prachtig. Nou, goh, jongens. En nog goed doet ik. En nog een keer. Nee, dat net. Daar luidt de kids. Dat is nog knap uit. Ja, zo. Atletisch team, toch Racing Hiemstra. De Manu Dijnem. Ja. Ik heb hier Jen. Van Sint-Jacob. Maar stuit. Toch nog even correct. Ja, bloot rustig. Wat knap. Zit deze weer vliegend op. Hè? Als die bal altijd telt net in as. Dat is verbrande turf. Maar als je schrikt op wie je sapzijde liet, dan heb je natuurlijk. Dan heb je de krongens, dan heb je in de tas. Ja. Nou, alles erop en eraan. Nog net. Nou, is 4 gelijk, zei ik. Ja, maar ik bedoel qua finale en spektakel. Ja, het is en, mooi. Het is mooi. Het is mooi finale. Minimale fouten, klasbakken. Zweetje op hopen van tevoren. Ja, een race Pieter weer voorin. Voor de meesten thuis. Toch wel wisselen inderdaad. En voor, weet het nou ik, tussen de heken zitten met Koostra. Want het parcours van Steenstra pakt de vastsprong, skinne 2. Daar zit ik toch even aan te vregen hoe hij de man van Tjisse daar op de tribune zitten. Die liep je toch altijd mooi. Zijn werkje ik maar ook hoor in de broodjesbakker in Ljouwert. Ja, in een kleine Kerkstraat. In Kerkstraat, nou ja, hij de mem en Tjisse werkje daar en zus Nelly ik geregeld. Ja, als er het wint dan hebben ze mooi gratis ijs. Nou, dat zou ik me net beloven. Nee, dat zei ik. Ja. Van nou een voortje, hè, makkelijk. Zal ik geen ijs meer, kan ik die vertellen. Nee, dan heb je meer. Makkelijk. Grutte komen dat dit laatste eerst is. Koostra, voorin. nou wel in. En nee, ik heb hem erom. Oh, Hielke shot hem net. Hij shot hem net. En nou toch nog maar een stuit. Jongens, ja, Reins Pieter begint. Waarom je? Nee. En very light denk ik. Nee. Nou, als de koers start van net. Oh, nou. En hij publiek van ik al denk ik. Ja, maar hij wie eerlijk, hè? Ja, hij wil look wezen mooi, maar daarna je wel even een geen litten, want... Ja, maar hij weer eerlijk mag leren. Hielke shit hem net in de scène. Nee, dit is vervelend. Nou, nee, maar 2 meter verder is hartstikke boven. Als je nou hij nog komen zijn tijd. Maar dit is de vraag, hè? Bij die eerste stuit? Nee. Ja. Hij ja, Scrabi mooi, maar nee, dus Scrabi hij stuit ik in 2 keer. Nee, maar Scrabi mooi, hè? Dus dat is nog mooi in je stuit, maar dat is wel heel soms lastig. Maar clear. Ja. Nee, dat is net een foute beslissing. Ja, maar dat kan niet gebeuren. Ja. Maar... Nou, een liedje keert en dan
Iets achter de middenlijn. Jongens, wat een finale. Reclame voor de keersport. Ja, maar dat is toch prachtig, jongens. Maar van Nee, ook een Bruusma, mooi zijn gezicht. Lietse Keers. Dus Hans dit is Wassenaar. best En, op. Tja, goed op. tja. En die komt er net. Skinne fjouwer vastgerond nou van Steenstra. Jongens. Oh, jongens. Ze stieren fjouwer weer op het 4 neer. draaien. Poe. En nou gaan ze Ja, het in eigen hand. nou is het onze man, hè. Wat bedoel ik een aparte sport, hè. Slaat ik kind samen omslaan. Mooi. 4 fjouwers, voor mij 6 waar, Roelof. 3 matchpoints. Ja. Dat is 6 waar. Ja, nog 4 draaien. Ja, er net voor varen. Nou, fjouwer en een knappe keert, zeg maar. Kom eens op 6, dan heb je een fjouwer match van de andere kant. Nou, zo 4 hebben we nog net. Ja. Op de linkerhongen, wat weet ik geweldig op. Ja, weer echt goed op. Ja, hetzelfde wat Hendrik zelf les, die op de linkerhongen achterin. En nou ben zij, het bedoel, het is Steenstra. Met 2 slagen. Beide van de keer. Opmerkelijk. Voorin komt hij, 100%. Ja, Keers op de middenlijn. Ja, en beide van de keer. Dat is ook een beetje het spul, hè? Dus tactisch sterk. Steenstra achterin dan. Nee, voorin. toch voorin bij Hielke. Nou, die dat werkt geweldig. En die komt even op en dan is het Skinner Size. Dat is het Skinner Size van Tjisse Steenstra. Hij voelde hem nog net, die PC. En get hij dat dan nou vol dan? Nou, we hebben geen hartslagmeter, hè, bij spelers. Ja. Dit doet hij goed. Hij bloot restig. Dat vind ik echt knap. Hij staat restig bloot. Ja, maar nou. Statistisch in de nooit. Nou is hij er heel dichtbij. Nou, jongen. Dat is je gegund. Ja. Kun je hem al, maatje? Nou al. Tjisse Steenstra. Wat is finale? Voorin. De eerste kans om het automaatje komt voorin, maar die gaat correct. Oef. Ja, hij gaat goed blijven. Ja, Hielke kan hem maar krijgen van Wooy. Petter houden. Daar kon zich beide net bij. Zij is het waar. Ja, dat... Die misschien in eerste instantie nog lastig van Shen. We hebben meer partijen horen Roelof. Dat is een mooie hoop matchpoints. Toch even naar voren, wat ze er dan? Nee, hij slaat de bal. Oh, hij rekent de bal verkeerd eventjes. Ja. Nee, lang een bal in het veld, ja. Oké. Zij heeft jou een matchpoint, zo'n. En Steenstra had er in hoorn en krijgt nou zijn tweede. Gebeurt het dan op de tweede? De 169e editie van de PC. Verzin het eigenlijk een alles onhang. Maar dat zal hij net willen. Maar onderin. En de bal voorin, maar een keertje. Weer een keertje. De mat omkeert worden in deze partij. Best op, best uit, ja. Prachtig. Bob op de middenlijn. Laat de keertje. Nou. Hoe vaak gaan we al toch? Deze partij is clear en deze partij is oer. Op best vaak. Een keer nou weer. Het publiek liet hem maar weer eens jaren. Hij maakt het weer een beetje oer litten onze maten in het perk. En die kids. Ja. Het witte blokje wat luidt op de middenlijn. En Hendrik Koster aan de nijst. Beide van de keer ik. En Hielke Brunsma rent nou ik naar voren ta. En get ik van de keer staan. Aan de linkerkant van Hendrik Koorstra. En Hans Wassenaar weer voorin. Nou Hans, op naar de krans. Zit beide heel kwart. Vier Glik, zij is zwaar, maar die keert en de bal achterin, maar ik het hem keer. Hij is in, hij is in. Het is nog net voor. Ja. Oh, wie is dat lijkt me? Dat is bedoeld. Ja, hij wies was in hand, omdat hij die bal haast op de kapmaster. Daar trok hij de stok even naar broeken. Deze bal is in, dat is die bal. Nou ja, opvalt die kijk goed in beeld, maar hij weer in. Zo is Fjouwer. Nou. Kun je dat er meer bij houden? Programmaboekje zit alles aan de hang zit erop, hè? Programmaboekje. Ja. Nou. We hield er net honger. Hing je er maar op. Vierlijk, zij is jouw wol. Ja, moet hij het nemen. Waar de kwart staan. Nou, Rijnse Pieter zit even naar boven. Zien het alarmaatje in, de parcours van Bergsma. Maar nou weer op de D. En nou achterin bij Hiemstra. Die maakt het. Hij wint het. En dus wint het
doelpunt. Tjisse Steenstra, Meester Hiemstra en Hans Wassenaar. Dit is de 169ste PC. En het is mooi van Wassenaar. Het is mooi van Hiemstra, maar het is heel mooi van Tjisse Steenstra. Die ziet het 10 keer zijn eerste PC-wit. Genieten. Nu genieten. Nu genieten, Tjisse. Dat is het antwoord. No geniertje. Oh, wat geweldig. De hartstikke. Ik heb hem. Eindelijk. Man. Ja. Wat is dit mooi, hè? Hij werd helemaal vertild. Tjisse Steenstra. Ik heel lang op Hatsimaat. Allemachtig, ja, wat heeft hij lang op Hatsimaat. Nee, wat heeft hij rustig gehouden daaronder. Ja. Maar dit weer natuurlijk de hartewens. Ja, nou ja, het hele seizoen stinkt lekker op te slaan. Nou ja, en hoe het betelt doet. Ja. Moest wel 4 wij komen, hè? 4 wij komen, allemachtig. Maar, machtig, 4 met 3 jaar. Ja, en Troplo keer, want we zitten dichtbij. Elke keer en we pakken hem. Ja, je pakt hem. Ja, de binnen de fans, ja, nee, feliciteren maar even dat Jet bij de PC was. Hey. Ja. Ja, gedesillusioneerd hier op het veld. Wat een partij. Ja, steeds wel. We staan goede keertsen, we komen mooi voor. Zo is het jou voor mij. Je hebt het in de hand. Ja, en we pakken het net. Maakt je dan op de verkeerde momenten de fouten. En zij houden de fouten, die krijgt helemaal uit. In het begin werd zij de fouten wel even maken, zeg maar. Ja, het is gewoon kut. Het laatste eerst ga ik nog een bal voor. Voor mij is het een van mijn weinige fouten. Ja, het is gewoon spietig. Ja, het is spietig, maar het is zo. Ja, ze is wat te zeggen. Ja. Want ja, voor het publiek weer een fantastische partij. Ja, hoe viel dat voor hem? We keersen hartstikke goed. We hebben een goed plan en dat werkt goed. We keersen goed, alleen we moeten toch wat volle fouten oplezen. En dat er ook, in het begin net? Nee, daarom pakt het net. Dat is gewoon kut. Ja, je hebt een paar keer die wedstrijd in handen gewoon. Nou ja, we staan zoals daarvoor, maar een keertje op een middenlijn van mij. Ja, dat moet normaal clear zijn. Dan staan we zoals gelijk, een keertje op een middenlijn. Ja, die pakken we net. Ja, dan is het gewoon jammer. Het is jammer, Hendrik. De waardkrijgt in zijn het wie die gunt. Het is elke niet een gunt, dat ik. Maar helaas, tak hem hier weer. Ja, tak het hier zeker weer. Ja. Dank u wel. Ja. Hans Wassenaar, wat een emotie. Waarom is dit zo mooi? Nou, meerdere dingen. Dat een schouder wat net helemaal mooi woe. En dan maak ik echt de fysio's voor bedanken. Fysio heel veel wacht. Die heeft me Anton en Rutger hebben me echt teruggeholpen van de weekend. Tot van de moen zag ik nog eens in mijn vriendin dat het net zo vol leek. Ik dacht dat ik echt nog les hier. Maar hij was toch sterk en aangehoord. En aan de andere kant natuurlijk mijn maatjes. Die gingen we maar een paar keer afsnipt eigenlijk. En ook heb ik hem gelukkig waarom Jan. Ja, daar ben ik heel blij om. Ja, Do en Tjisse Steenstra binnen hartstikke goed bevrienden. Fjouwe keer wie hij twadde. Wie dat eigenlijk misschien wel het gruttere doel, Hans, om Tjisse eindelijk echt die overwinning te jan. Nou ja, het verdient hij gewoon. En hij keert zijn nooit hartstikke goed. Maar je moet, op een of andere manier, het ziet net echt mooi. En als dat dan een beetje in zit, dan moet je dus het van doorzettingsvermogen hebben. Nou, ik denk dat wij dat hebben. En dat hebben jullie denk ik heel goed laten zien. Ja, want hoe in vredesnaam, Hans? Je mag jou een keer op het deer stonden en je pakt hem vol. Nou, daar maakt Martin Bergsma van bedanken. Want die had het dus net heel moeilijk maken op die stand. Maar ja, dat is het jet er ik bij. Druk mij oerkinnen. En je maakt het natuurlijk maar zien. Martin had het voor mij alles uitmaken, dat is de oorkant. Dus hij kent het wel. Hij sloeg ook hartstikke goed op. Maar het had Joert Oesdaai een mooie wijzen. En daar ben ik blij om. Doet we bij hem kwam, wat ik jette, door zeiden in die maanden, Reense Pieter, Tjisse, no maar we geniertje. Dat wie het moment waar je iemand voor die had? Nou ja, je bent eigenlijk meer bezig met dat je Reense zo'n paar keer zonder wrijving, geen glans. Ja, als het moeilijk maakt, dan maakt het maar moeilijk.
als je maar winnen. En dat hingen we in de tweede omloop eigenlijk ook al. En daar vloog de Tjesshuis wel eens een paar keer uit. Want ja, daar winnen we in het perk natuurlijk heel erg debet om. Dat we toen net dat Safili er komen. Maar ik denk dat we hem nou in het perk heel goed ondersteund hebben. Lokweeske, jongen, geniet je ervan? Nou, dat doe ik zeker. Ik wil erin zitten. Martin, ja, daar ren je dan doelloos een beetje over het chocolaan. Nou, Sam, ja, voor uw prachtige finale. Ja, deceptie. Ja, je slaat de hele finale goed op. En sloeg ze geweldig op. Ja, 2 keer net. We het net winnen. Ja. Hoe hut is dat? Nou ja, als je 2 keer de kans krijgt om het te winnen, ja, dan, of nou, misschien ik wil draaien, dan komt het hut om. Is het dan spanning? Nee, het is spanning. Alleen ja, je wil gewoon graag winnen. En je probeert je op te slaan, zoals je door ik door. Dan je sla ik voor. En die horen die op een laatste keer probeerde ik hem achterin en die flint boeten. Ja, daar nog gaat het op zich wel knap, maar ja, dat is wel de punt met Roost een wedstrijd winnen kist. Hest, ja, ik heb op een gegeven moment echt het gevoel van, nou ja, dit gaat naar Jemta. Je winnen dit. Ja, we zitten er lekker in. Maar ja, dat gaat maar om een paar ballen, zo te zien. Het gaat om 2, 3 balletjes. En dat is het verschil tussen verliezen en winnen. Ze moeten alle scherp wezen. Ja, zo simpel is het. Je hoeft er direct net samen in te gaan en ze zit bij de laatste bal wel. En nou ja, ik krijg in deze mezelf om, omdat ik sla heel niet lekker op, maar ik krijg op een beslissend moment beker even net van mijn maat. En dat is zo'n stomme sportvraag, maar hoe viel is die nou dan? Door zijn gakje. Ik zei het net. Dat wordt. Nee, dank u wel, Martin. En toch Lokweeske, maar dit was de prijs. Reense Pieter, van Hette Lokweeske, maar de PC-overwinning. Reense Pieter Hiemstra, hij neemt de Lokweeske niet ontvangst. Van Hette Lokweeske, Reense Pieter. Ik zeg bij Hans Wassenaar, de trend in eigen vanwege de moeilijke oren. Hoe is het bij hij? Ja, de moeilijke aanin, weet ik niet. Het is een stukje ontlading natuurlijk. Hans en Tjesse zijn natuurlijk geweldige maten van elkaar. En dat is ja, het fundament van deze samenstelling. Dus ja, je doet het niet alleen, maar dit keer win je ook niet voor je alleen. En ik denk dat Hans dat hetzelfde voelt. En natuurlijk is het voor zijn fysiek is het een twijfelachtige aanloop geweest. Maar al met al vandaag was het snel duidelijk dat Schouder het wel houden zou. En dan is de ontlading met name denk ik dat je hem toch ook met je beste maat. En Tjesse, zijn 5e finale, dat je hem min of meer niet geven kunnen, maar wel met hem gewoon winnen kunnen. Ja, dat is de hoogste. De ontlading is enorm. Hoe beleeft Sto dat? Ja, nou ja, tuurlijk, dit went nooit. Zo simpel is het. Ook al ben je 37 en is dit de 4e keer, dit went niet. En naarmate nu ook, ja, ik zeg wel, ja, zonder wrijving geen glans. Maar ja, dit is natuurlijk een bizarre finale verloop. We hebben goed starten, maar vergeten door te drukken. Nou ja, op een schier onmogelijke achterstand zet worden. En zometeen met de krans het veld verlaten. Ja, dus ja, beter kan niet. Je mag jou een keer op het deerstien. Hast op dat moment nog wel in je holle hand van ja, maar we gaan hem echt nog net verlengen. Het kan nog. Nou ja, dat heb ik net ook zei. Zie, de ogen die stond zeker goed. En ik had Tjesse sloeg ik wel geweldig op. Dus het was niet dat ik er niet meer in geloofde. Maar ja, had je 5, 4, 6, 2 achter staan, dan heb je niet alles meer in eigen hand. En dan ben je lichtelijk afhankelijk ook van de tegenstander. En ja, die deed een positieve zakje voor ons. Ja, en dan kun je met 5-5 en dan kom je met die 6-2 achter kom je weg. En dan kom je geweldige 6-0 voor. En dan bij 6-4 en dan denk je toch, och, nou ja, het zult toch niet. Je bent wel weer afhankelijk. Martin Bergsma die sloeg op zich geweldig op. Dus ja, wat voor bal krijg je dan weer? Nou ja, gelukkig één die ik zag en weer bij kom. En hij ging. Dus dan is het gevoel onbeschrijfelijk. Lokwees ging een ietsje ervan, Reense Pieter. Dat gaan we nu zeker doen, absoluut. Dankjewel. Dank wel, Reense. Ja, en dan de prijswinners. Parcours nummer 12. Tjesse Steenstra, Hans Wassenaar en Reense Pieter Hiemstra. Tjesse zei, daar wie ik dan eindelijk. En ik denk dat we dat met z'n allen wel een beetje op deze manier ervaren hebben. Van alle de finalisten, wie er nog één keer die PC nog net won hier. En dat wie Tjesse Steenstra.
Ik zal hem alvast van het stokje hellen. Ja, jongens, ik ben bang dat het toch even een beetje skoot wordt maar op dit podium. En mensen, we hebben er een beetje lang op wachten moeten. En misschien moeten we het even machinaal zeggen. Maar de koning van de 169 PC is Tjesse Steenstra. Leuk bezig, jongen. Very good. Ja, en daar zit ik dan. Njonken, de koning van de PC, Tjesse Steenstra. Hij had zo lang op die overwinning wachtje matten. De 5e keer weer raak en vond ik koning. Hij is hem nou ontutsen voor alle fotografen die te vast zijn. Maar ik beziek je hem nou toch wat uit de moeder te krijgen. Tjesse. Oh. Nog één foto? Tjesse, ja, dan was je hier op een foto voor al deze mensen die als koning op de foto hebben willen. Ongelooflijk, ja, ongelooflijk dit. Fantastisch. De heeft zo lang wacht je matten op die overwinning van de PC en dan wordt koning. Ik dat nog, ja, geweldig. Dit is een droom die u komt. Ja. Fantastisch, echt fantastisch, ja. Heel lange motivatie, maar dan weer. Ja. Dan heeft altijd een glimlach om die moelen, maar hij is nou heel breed. Hij is nou lekker, hij is nou heel lekker, ja. Hoe spannend wie dit nou, deze dag? Nou, eigenlijk de hele dag net die spanning eerst. Nee, gewoon lekker mijn ding doen. Eigenlijk net zenuwachtig geweest. En het hele hierin te lekker, dus ja, waarom dan nou net? Ja, nou ja, ik bedoel, die finale, dan koers ik nog wel denken, dat ging weer. Nee, eigenlijk net minuten toch dat ik dacht van, we keersen gewoon goed en alles voelde eerst even hun kant op. Maar ja, dat Sylvester ik eens een keer uw kant opvallen en dat gebeurde. De Hester Bisser in Leeuwenblum. Ja, zeker, altijd. Ja. Als ze aan het laten dienen, dan is deze jongen van de partij. En zo'n koningskip, dat is de kroon op het werk? Ja, zeker weer. Ja, had je hem dan toch winnen, dan vond ik maar koning. Dan vond ik maar koning, ja. Oké, Jitse, de best voor de oren, want die wil ik heel graag met die praten. Ja. Lokwenske, het is die gunt. Dank u wel. Dank. Fantastisch. Ja, Tjesse Steenstra. Nou, if jou een keer in de finale verlent te hebben, is hij nou de winnaar van de PC en krijgt de koningsbal. Oh, die krijgt hij net, die heeft hij al. En daarmee ben we aan het eind van deze 169ste PC. We hebben het weer met een heel soort plezier bij hem thuisgebracht. Wat een prachtige partijen, wat een geweldige finale, wat een reclame voor de keertsport. We hopen je tak om weer erbij te wezen voor Jim, thuis, voor de keertsers en voor u alle jaar. Dit programma wordt mooi mogelijk maken door Heima Hielkema en Bouwbedrijf van Marm.